Welkom bij Islam Next Level, een plek voor meer verdieping in en over de islam. Als we ons verdiepen in de Koran en de Hadith, dat wil zeggen de overlevering van de boodschapper Mohammed, vrede zij met hem, zien we dat er 3 soorten eigenschappen van God zijn. 1. De essentiële eigenschappen. Dit zijn eigenschappen die bestaan in het wezen van God. Dit zijn eigenschappen die alleen hem toebehoren. Deze kunnen niet worden toegeschreven aan schepsels. Tweede vorm van eigenschappen zijn eigenschappen die bij hem oneindig zijn, maar die schepsels en met name de mens ook in beperkte mate hebben. En het derde soort eigenschappen zijn de Esma al-Husna, de mooiste namen. Nou, dit zijn de 99 schone namen van God, waar velen al wel van hebben gehoord. Ik zal beginnen met de eigen naam van God. Dit is Allah, de vergevensgezinde. Moslims zeggen liever de eigen naam van God, Allah, de barmhartige, als ze het hebben over de schepper van hemel en aarde. Hij heeft zich immers als zodanig bekendgemaakt. Hij heeft bekendgemaakt dat zijn naam Allah is. Ik zal beginnen met de essentiële eigenschap van Allah, de liefhebbende. Dit zijn eigenschappen die bestaan in het wezen van God. Het zijn er in totaal 6. Deze eigenschappen geven ook meteen aan wat hij niet is. Dit zal ik één voor één toelichten. De eerste essentiële eigenschap die we kennen is de eigenschap wujud. En dat betekent dat hij bestaat. Hij heeft altijd al bestaan. Er is geen moment aanwijsbaar van zijn niet bestaan. Zijn niet bestaan is feitelijk onmogelijk. Zijn bestaan is namelijk noodzakelijk. We hebben in eerdere video's toegelicht dat er een allereerste oorzaak moet zijn. En deze oorzaak mag niet veroorzaakt zijn door iets anders. En dit hebben wij beredeneerd dat het de schepper is en dat het heel goed past bij het beeld dat we met z'n allen over God hebben. En we zeggen dan ook dat wujud betekent dat zijn bestaan noodzakelijk is. Want als zijn bestaan niet noodzakelijk was geweest, had al datgene wat we om ons heen zien niet hebben kunnen bestaan. Verder houdt dit in dat hij geen behoefte heeft aan iets anders voor zijn bestaan. Je kunt ook niet zeggen dat hij zichzelf heeft geschapen. Dit is immers logisch onmogelijk. Iemand die er niet is, kan niet iets maken. En helemaal niet zichzelf. Als er een moment geweest zou zijn dat God niet zou hebben bestaan, dan kan hij zichzelf niet tot bestaan hebben gebracht. En daarom wordt geconcludeerd dat het bestaan van God noodzakelijk is. Een tweede eigenschap is de eigenschap eeuwigheid. Eeuwigheid in de zin dat God geen begin heeft. In het Nederlands hebben we het over eeuwigheid, over iemand die geen begin heeft en geen eind. In de Koran of in de islamitische literatuur wordt daar een onderscheid in gemaakt. En in dit geval hebben we het over de eigenschap dat God eeuwig is in de zin dat hij geen begin heeft. De eerste vorm dat hij geen begin heeft wordt qidam genoemd. Hij heeft geen begin, oftewel hij is beginloos. Er is sprake van beginloosheid. En tweede vorm is beka, hij heeft geen einde, eindeloosheid. En qidam, het feit dat hij beginloos is, houdt dus in dat hij in het verre verleden niet is begonnen te bestaan. Hij is er altijd al geweest. Hij is niet voortgebracht door iemand anders of door iets anders. En als dit wel het geval geweest zou zijn, dan zou hij geen God zijn. En er is dan ook geen moment geweest dat God er niet was. Dat we zeggen dat er voor de Big Bang niets was, is dus eigenlijk figuurlijk. In absolute zin was God er al. Voor de Big Bang, en wellicht een fractie van een seconde ervoor, moet er immers een allereerste oorzaak zijn geweest voor alle oorzakelijkheid die we kennen. En dit heb ik in eerdere video's behandeld. Dat is onder andere video 1.3. Derde eigenschap is dat hij oneindig is in de zin dat hij geen einde heeft. En dit is ook een essentiële eigenschap van zijn wezen. Alles zal vergaan, maar alleen zijn aangezicht zal voor altijd blijven bestaan. En het is onmogelijk dat ook hij zal vergaan. Dit zou namelijk betekenen dat er iets of iemand zou moeten zijn die hem zou moeten laten vergaan. En dit zou dan de onmacht van God inhouden en dat is niet verenigbaar met zijn goddelijkheid. En van belang is dat we hier benoemen dat de mens ook eeuwig zal zijn, in de zin dat hij geen einde zal hebben. En wel in het hiernamaals. Want in de Koran, in de Hadith, de profeet Mohammed, die legt uit dat het werkelijke leven pas begint als we komen te overlijden. En daar zal God een oordeel geven over hoe we hebben geleefd en een eindoordeel geven over waar de mensen zullen terechtkomen.
in de hel of in het paradijs. En zowel in de hel als in het paradijs is het leven eeuwig. Dus in die zin hebben mensen ook geen einde. Maar het feit dat mensen geen einde zullen hebben, is alleen maar doordat God deze mogelijkheid geeft. Maar bij God is het zo dat die oneindigheid, in de zin dat hij geen einde heeft, vanzelf aan de orde is. Hij heeft aan niemand behoefte om oneindig te zijn. Maar de mensen hebben wel behoefte aan hem om oneindig te zijn. Dus dat is wel een belangrijk verschil. Een vierde eigenschap, essentiële eigenschap van God is wahdaniya. Dat wil zeggen dat hij één is of uniek is. Hij is één, uniek in de zin dat er geen tweede is. Hij is één en uniek in zijn wezen. Hij heeft geen gelijken, geen partners, hij heeft geen tegenpolen. Hij is uniek qua eigenschappen. De eigenschappen die hij heeft verder niemand. Hij is uniek in zijn handelingen. En accepteren dat er meerdere goden zijn, dat hij gelijken of partners of tegenpolen heeft, is shirk in de islamitische literatuur. En dat is feitelijk een doodzonde. Een vijfde eigenschap is de eigenschap muhalafatun lil hawadith. Dat betekent dat hij niet op een van zijn schepsels lijkt. Dit wordt ook wel non-gelijkenis met de schepping genoemd. Dat de mens naar zijn evenbeeld geschapen zou zijn, is dan ook heel on-islamitisch. Ik zal het illustreren, wat dat betekent dat God niet op een van zijn schepsels lijkt. Stel je voor dat je een hele mooie schilderij ziet. En zo'n schilderij, als je daarvan zou vragen van wie dat heeft gemaakt, dan zou je zeggen, waarschijnlijk een geweldige schilder. Maar niemand zal accepteren of uitleggen of aangeven dat de schilderij lijkt op zijn schilder. Een schilder is iets anders dan een schilderij. Een schilderij is iets anders dan een schilder. Je kunt het ook vergelijken met een auto. De maker van een auto lijkt niet op de auto. Dat zijn totaal verschillende dingen. Een gebouw dat een gebouw maakt of een bouwt, lijkt ook niet op het gebouw. En zo lijkt een schepper, dus Allah de Almachtige, niet op een van zijn schepsels. Zijn wezen is totaal iets anders. En dit maakt ook tegelijkertijd dat we geen beeld over hem kunnen vormen. We kunnen hem immers met niets of niemand vergelijken. En de islamitische denkers hebben in dit kader het volgende gezegd. God is niet datgene waarvan jij denkt dat hij is. God lijkt niet op datgene waarvan jij denkt dat hij op lijkt. Heb je een beeld over hem gevormd? Weet dan dat hij er niet zo uitziet. Heb je een ander beeld over hem gevormd? Weet dat hij er ook niet zo uitziet. Etcetera, etcetera, etcetera. Zesde eigenschap, oftewel zesde essentiële eigenschap, is qiyam bi nafsihi. Zijn bestaan is van zichzelf. Voor zijn bestaan is hij onafhankelijk van iemand of iets anders. Want als hij wel afhankelijk zou zijn geweest, dan zou er een moment in het verleden geweest moeten zijn dat hij was begonnen te bestaan dankzij toedoen of door toedoen van een ander wezen. Als hij wel afhankelijk zou zijn van iemand of iets anders, dan zou hij geen God zijn. Als hij voor zijn bestaan behoefte zou hebben aan anderen, dan zou hij dus onmachtig zijn. En dit is niet verenigbaar met het wezen van God, dat hij onmachtig is. En voor zijn bestaan is hij dus onafhankelijk van iemand of iets anders, maar alles en iedereen is afhankelijk van hem voor zijn bestaan. Als God zich voor een fractie van een seconde zou afwenden van de schepping, dan zou alles op dat moment vergaan. Zoals je wellicht al doorhebt, dan zie je dat deze 6 essentiële eigenschappen veel met elkaar te maken hebben. Zijn bestaan dat noodzakelijk is, maakt dat hij ook geen begin of einde heeft. Zijn bestaan dat noodzakelijk is, maakt ook dat hij voor zijn bestaan niet afhankelijk is van een ander, etc. Overdenken van deze eigenschappen zal je helpen om het wezen van Allah, de Verhevene, een heel klein beetje te begrijpen. Hoe meer je dit overdenkt, hoe meer dat hele kleine beetje zal groeien. Het zal uiteraard maar een fractie zijn wat het wezen van Allah, de meest glorieuze in werkelijkheid is. Maar je zult toch een klein beetje verder komen om hem te leren kennen. De volgende keer zullen we ons verdiepen in de tweede soort eigenschappen van Allah, de liefhebbende.